Welkom, vismensen. Het is een week waar je krijgt some sort of a financial steun. As there is problematic situatie, je krijgt help financially, oké? Dus mensen ga je best wel helpen. Dus, that is positive. Another positive thing that gaat gebeurd is dat here, twice the energy of the Knave of Pentacles. And een heleboel van jullie, vismensen, in de zeshuis van zaken of geld dat je krijgt terug, een schade, oké? Voor sommige van jullie aan een huis verkocht en mensen hadden niet de juiste bedrag doorgegeven. En mensen gaan naar achter komen en recognize that the Ramman have somehow de geld gekregen, a Ram of a Leo. Okay, and this is a Ram. En mensen gaan nou recognize that deze Ramman hadden jullie documentatie en informatie verbruikt zonder dat jullie vismensen was van op de hoogte. En deze man wordt gepakt. Omdat de documentatie en informatie, communicatie door een manager, een corporation, een boss, leven op dat een Ramman have some sort of a undesirable manier om je een contract van jou onder kreef te geven. And had accumulated. Dus groot conflicts vismensen. Okay. Dus we zien, sommige van jullie hebben mee te maken met buiten een weegschaal of tweeling. Mensen krijgen een heleboel communicatiedata. Conflicts, huge conflicts. Tussen een weegschaal, een tweeling, een ram en een kreef. Een scorpion begint alles om te vertellen. En mensen are recognized. Als Scorpion hebben grote conflicts met de kreef. Vanwege dat de Scorpion now recognize that the kreef have a diefstal gepleegd. Dus een steenbokman, some sort of a problematic situatie met de stier. En deze steenbok en deze stier is in some sort of a problematic situatie. Misschien is hem te dealen of een montage of zo. Omdat ze recognize that some sort of a auto dat een tweeling heeft, of een kreef en een tweeling heeft, was gewoon gestolen. Oké. Oké. Nou, dames en heren, daar zie je het. Zie je de energie van de auto. En het is een dure auto. En nou mensen gaan de contract van de auto even bekijken. Omdat de auto is op de naam van de kreef. En mensen gaan recognize dat de contract is in jullie vismensen naam. Dames en heren. Oh, chill. Luister nou. Wifey. Oh, God. Nou zeg. Oké. Nou, dames en heren, je ziet het. Je ziet het daar. There's some sort of a auto dat een tweeling en een Leo hebben. Of een tweeling en een Leo. Want is zoals deze mensen zitten rond te rijden in een grote dikke wagen. En mensen besluiten om te kijken hoe wat verdient deze mensen om deze grote wagen rond te rijden. Weet je, het is een beetje nieuwsgierig. En je weet, ons Nederlandse, dat we zijn zeer nieuwsgierig over de buur. Ik weet het niet. Dat deel van die cultuur heb ik niet gekregen. Maakt niet uit. Ik zeg, oh ja, that's it. Hoef je niet te weten wat je rijdt of wat. Maar, door nieuwsgierig.
jullie vismensen gaat zeggen, ho ho ho, het klopt hier niet. Die aanrijden, voem voem, dikke wagen, ja, Tesla. Je denkt, zo, wat doen deze mensen? En jullie beginnen om te kijken. Hoe kan deze mensen rijden deze dikke wagen? En toen dacht je ging even kijken. En je recognize dat de wagens zijn aan iemand anders naam. En wanneer je kijkt iemand anders naam, je recognize dat deze persoon rijdt al rekkelijk de auto. En is niet vanaf de hoogte dat iemand anders rijdt rond een splinternieuwe auto op zijn naam. Dames en heren, het is een gekke week voor jullie vismensen, oké? Dus vismensen, je komt nou achter dat een weeskal, een tweeling, komt nou achter dat een leeuw en een kreef was goed bezig met een grote diefstal aan het plegen. Oh God. Hier, je kan het zien. Dit is je huis. En het is iets van de verleden. Vismensen komt even uit. Oh yeah. Nou, de verdriet vismensen is voor een scorpion en een leeuw. Omdat jullie vismensen recognize dat een leeuw flikt in bij een scorpion. En je geeft advies aan de scorpion dat een leeuw is niet goed bezig. En een leeuw, wie is een auto dealership, zit contract te creëren dat is niet gebaseerd op de echte naam van de mensen. It's so it says om zijn auto uit de dealership te krijgen. Mensen komen geven op andere naam. Nee, dat is de persoon, bla bla bla. Die gaat papier zoeken, bla bla bla. En nou die recognize. Dat, het klopt daar niet. Weet je, je ziet die energie van Laro. En Laro is in the house en het effect is in the house van Craven Scorpion. En jullie vismensen misschien is de auto dealer. En denk, maar ga even kijken. Ik ga even kijken hoe deze mensen. En dan kom je achter en denkt, en ik kon het mechanic. Maar is een autodealer van mechanic. Maar een tweeling is een heel grote probleem. Omdat die gaat recognize dat is van een tweeling computer of data dat ze had deze mensen naam kunnen gebruiken. Want als je kijkt, je gaat zien dat hetzelfde persoon woont op een ander adres met een kleine tekkerige car. Auto. Dus je gaat, even wachten. En het is altijd nieuwsgierig. Omdat voor jaar of 2, 3 jaar, die komt. En deze Ramman neemt een tweeling. Hij neemt een kreef. Hij neemt een leeuw. En jij denkt, oké, goed hulp van de cliënt. Maar je had geen idee wat deze mensen was. Dus ik zie verras. En ik zie dat jullie vismensen worden zo verrast dat een Ramman kun jou in such a problematic situatie even gaan brengen. Omdat nou is het als mensen recognize. I didn't niet zitten controleren. En jij denkt, nee, maar het is iemand dat ik ken voor een heel lange tijd. Heb je nooit gevraagd wat hij doet? Of, ik krijg zaken van deze persoon, die stuurt veel mensen. Ja.
Oké. Dus, ja, dames en heren. Als je de grappige van deze mensen allemaal ziet. Het is niet te geloven, weet je. Jullie vismensen gaan even zitten en denken. Jezus, dit was een goed plan. Maar gelukkig, jullie vismensen zijn hier uit, oké? Nou, we gaan even praten met Mr. Stenbock en Mr. Maar. Nou, Mr. Stenbock en Mr. Maar gebruiken een tweelingvrouw. Hij dus de boekhouder te doen of zo. Maar nou, die gaat achter deze stier en deze Stenbockman. Vanwege dat mensen recognize dat iets is niet goed met die mensen. Deze zijn twee rijke mannen dat, weet je, ze zijn niet Nederlands, omdat Nederlandse laatste rijkdom niet zien. Omdat Nederlandse zijn de typische mensen dat lopen rond met de schoenen, dat één schoenen. En die is rijk als water. Maar deze mensen is buitenlandse afkomstig. Dus die is niet van op de wetenschap van de Nederlandse wetenschap. Hoe, weet je, we flaunten iets niet. Weet je, maar deze mensen zijn buitenlandse mensen. En zo, die flow van de geld. Maar waar krijg ze het vandaan? En nou, ik ken buurman, buurvrouw. Ik ken coworker. Dat begint met de kleine architecten auto. En ja, na 3 maanden is ja. Not even Mercedes, maar Maserati. En je denkt, hé? Nou, ik weet wat ze verdienen. Ik weet wat hij verdient. Dus, somehow, deze mensen importeren wagen. Maar de wagens zijn gestolen van ergens. Dus, jullie zijn in voor lak in deze week. Sommige van jullie vismensen, omdat sommige van jullie vismensen gaan recognize dat een rammelie of boodschappenman is niet goed bezig. Sorry. Dames en heren, soms is het grappig hoe mensen kunnen andere mensen in de malen nemen, maar jullie vismensen gaat het niet grappig vinden. Sorry. Vanwege story. Jullie vismensen gaan nou recognize dat Ramley op boodschappenman sport niet. Hier staat hij. So deze man is een Ramley op boodschappenman. En mensen gaan nou echt recognize dat de man, al dat de man heeft gedaan, hij alles door elkaar kunnen krijgen, tot en met nou, dat jullie vismensen daar, ho ho ho, Santa Claus. Santa Claus, het is maart. Oh, sorry. Vismensen. Maar de goede dingen vismensen is dat je krijgt je geld. Dus dat is best wel goed. Maar deze Ram of Leoman dacht dat het was dat Saint komt from Spanje. Maar we zijn in maart, honey.
Dames en heren. Nou, dus vismensen, voor de rest van jullie, het gaat best wel goed, behalve mensen that have some sort of a auto dealership of automontage, zo. Omdat je gaat van je slag kijken. Nou, niet vergeten het woord open op volgende week. Dus veel mensen komen in je autogarage. Maar damn! Oh boy. Nou, voor de rest van jullie mensen, het is wel wat. Mr. Lover Lover komt, ja, veel van jullie gaat recognize dat een maagman en een leerman gewoon fel Sean is. Nou, seriously, echt fel Sean is. Dus die wordt kapot, weet je. Zo is het deze mensen, die hebben zoveel Shawnees. Weet je, overal. Die hebben Shawnees. Geld flow, sexy. Dus, nou, ze moeten nou zeggen hoe en waar komt het geld van. Omdat sommige van jullie vismensen wordt zo verrast hoe en waar de geld is van gevlogen. En investigators, militaris, dat is de FI en zo. Deze maakman ga je echt veel pakken van deze maakman. Een maakman is een buitenlandersman. En somehow, deze maakman verbruikt een tweeling. Of verbruik een leer en een crave. Echte geld te brengen in een koffer. Dus het is een groot. Ik kan via boot in Nederlands komen. Ik kan via een auto in een boot in Nederlands komen. Maar het is een situatie waar, dames en heren. Want militaris is geen politie. Het is wel ogen. Het is de Fiat en zo. Gaat deze maakman. Is een maakman en een stembokman. En die zijn connected met autodealer. En deze stembokman in Nederlands connected met een maag autodealerman in de buitenland. En die import-export auto en een grote bos. Dus either ik kom op de scheep of ik kom op de trein. Het laten zien, want alle de kaarten hebben zoiets als water, zee, wol, zee, weet je. Dus ik kan via de scheep en controleer groot aantal werken dat komt in Nederlands voor een stembokman of een maakman. Omdat daar gaat jullie extra geld en drugs in de auto's vinden. Oké? So, is tweedehands auto van ergens. De Verenigde Staten. Londen. Noem maar. Daar is meer in de auto. Dik pakketten van geld, maar ook drugs worden gevonden. Dus, groot bos voor jullie. Gefaciliteerd daar. En daarom zit het om te lachen. Omdat het is een situatie waar this visman, en misschien ben je een visman, dat is de investigator, misschien. Maar it's so it says you recognize dat, weet je, alle deze mensen komen. En het is like een interval van 3 maanden. En die mensen voor deze auto, like iedere jaar, maar het is geen lease auto. Het is zoiets als ze import auto en dan ze verkoopt de auto. En is iedere 3 maanden. Maar ze moet bij je garage komen voor iets. En dan ga je nou recognize, omdat some niggerich, sorry,
we call it, ja, niggerish in Engels, maar het betekent iemand dat is gewoon opeens met geld en weet niet wat dan te doen met het geld. Snap je? En dan weet je dat is geen Nederlandse. Omdat Nederlandse geen spuur van de geld, maar je weet het niet. Oké, je kan weten buitenlanders allochtoon van een allochtoon. Allochtoon laat je niet zien als zelf geld. Allochtoon wel. Oké? Dus het is een situatie dat deze man, Maserati. Bam, bam, bam. En u staat daar, je zit om te denken. Nou, wanneer was de laatste heb ik ze gezien? 3 maanden geleden. Maserati, iets anders. Nou, it's a Maserati. Kenteken. Tip, tip, tip. Oh. Oké. Nou, dan ga je naar ander systeem de naam even zoeken. Oh, zo. Ja, maar het is hetzelfde naam, maar die woont 2 adressen. Dus door nieuwsgierigheid, vismensen, je komt echt plotseling van een situatie, omdat het is iets met import-export auto, het is iets met autodealer, maar there is a big boss, en het heeft mee te maken met een Stenbachman. Deze Stenbachman samen met deze Maakman. Die import-export auto kan have auto dealership, kan een situatie waar ze hebben, ze heeft some sort of import-export bedrijf, maar boven de top van de zaken is import-export auto en onderdeel voor auto, onderdeel voor machines. Maar in de machines en de auto, daar zit meer daarin. Dus daarom, ja, meneer Maserati. En het lijkt, ik kreeg een Leo. En het is zoiets als, jullie vismensen denken, lachen, koffie, bla bla bla. Maar je denkt, ze zegt nooit wat ze is in. Maar iedere 3 maanden zijn ze hier. En uit de nieuwsgierigheid ga je echt dingen achterkomen. En, vismensen, laat het even weten, want dan een groot onderzoek kan plaatsgenomen. Omdat ze gebruiken je bedrijf om de onzin te doen. En binnenkort kom je in problemen. Oké, dus vismensen, mannen of vrouw, laat niet deze mensen jou ook in het probleem gebruiken, oké? Nou, er is een vispersoon dat je heeft een probleem met grogen. Je krug en je krug en je krug. En de baas van een van de plekken waar je krug wil jij vasthouden voor geld. Nou, hoe hij jou manipuleert, is dat hij verbruikt je. Nou, hij heeft je shawnies en soms moet je shawnie gaan ophalen, even ontbijt halen en deze shawnie willen hier, deze shawnie willen daar. En hij gebruikt je om alle shawnies rond te rijden en eten voor ze, maar hij geeft je nooit geld. Omdat je heeft heel veel bij hem, heel veel debts, heel veel credits bij hem. Dus nou wat gebeurt is dat u nou begint te recognize dat hij betaalt me niet. Ik moet beginnen. Zoiets als je bent een bouncer bij een club, maar je hebt een beetje groot problemen. Je hebt veel dat je moet gaan uitbetalen, terugbetalen bij hem. Maar hij verbruikt je en je moet je auto rijden, je moet eten voor Shanice, je moet Shanice naar de supermarkt brengen.
En ja, jij bent zoiets. Ja, je moet de vrouw auto naar de garage brengen. Ja, je moet. Maar alles omdat jij bent in debt bij hem. Dus wat gaat gebeurd is dat met die oppakken van deze steenbokman of maagman. Want is een maag en een steenbok. De maag is een buitenlanders en hij import auto in Nederlands. En die steenbok neemt die auto's aan. En de grote bos met deze mensen. Wat gaat gebeuren is dat jullie komen vrij van je debt. Je debt wordt verdraaid. Omdat deze mensen zijn kapot. Dus weet je wat en het is een les voor jou. Stoppen met de grokken, oké? Omdat ik zie het op televisie en ik zie het. En weet je wat ik snap niet? Dames en heren. En luister, je kan naar de casino gaan. Het is een verjaardag, kan je vieren met mensen en dat soort dingen. Have 100, 200 euro en zeg ja, wanneer dat is op, het is op. Je loopt round en je kijkt en je eet, oké? Ik weet niet als casino in Nederland kan je gratis eten, zoiets in de Verenigde Staten. Maar in de Verenigde Staten je kan de hele nacht eten, drink, koffie, alles. Ik weet niet hoe het zit. Ik ben nooit naar de casino hier geweest. Ja, ik ben niet een casino persoon. Ik vind het leuk. Ik ging daar en ik aanhoud met mensen. Maar ik ga niet mijn eigen geld gaan grokken. Sorry. Ja, ik vind dat ik werk too hard daarvoor. En als ik bij mijn familie in de Verenigde Staten. Ja, mijn tante altijd kwam voor een verjaardag. Vind ik leuk. Je krijgt dingen parkeren waar de mensen aan je step out en die kan je ook je auto parkeren en heel luxe. Dus ja, ik ga het even mee met ze. Maar ja, sorry, ik ga mijn geld niet gebruiken om te grogen. Nee, sorry. En weet je, ik denk dat sommige mensen, daarom ik snap ik niet wanneer accountant wordt in financial problemen gekomen. Omdat je bent een accountant, dus je bent niet een goede accountant. En zo is het een schoonmaker die niet een goed schoendrager. Dat is goed voor zijn voet. Dan ben je geen goede schoonmaker, weet je. Nee. Mensen moeten debtvrij. Oké? Dus het is een situatie waar jullie hebben jezelf in een groot probleem met de grokker. En je krok online en je krok in ringen. Je gaat krokken naar de werktijd. En je gaat krokken als je tijd en extra geld hebben. En de kinderen.